Nou, heel veel reacties waren ook best wel van, oh ja, dus dan krijg je de punten. Weet je, in die richting ging het ook wel heel veel. Maar goed, dat, die zaak wil ik zeggen, maar dat is het niet, / nog niet. Maar die loopt. Daarin is nu bekend geworden dat de KNVB een andere zienswijze heeft dan wij. Dus daar zal Ferry en de club wat dieper op ingaan. Jullie willen er wel misschien nog wel een zaak van gaan maken? Nou, dat is bij nader inzien is dat zo. Want mijn eerste reactie na de wedstrijd die was helder. Hè? Dat ik in principe wil ik niet die coach zijn die als het heeft tegenzit dan daar alles van vindt. Omdat ik ook gewoon vind dat scheidsrechters ook gewoon hun keuzes maken naar eer en geweten. Dus daar moet je ook wel respect voor hebben, vind ik. En ik vind alleen dit wat anders als een penalty wel of niet geven. En dat is wat anders als je het hebt over de regels. Over regelgeving, dat het gewoon 11 tegen 11 is en dat niet is gebeurd. En vanuit dat oogpunt vind ik het ook logisch dat we daarnaar kijken en dat we ook gewoon kenbaar hebben gemaakt wat onze zienswijze daarvan is. Nou, die ligt vooralsnog niet op één lijn met de KNVB, dus dat wordt vervolgd.